Deze kleine drukke jongen. Kijk de schade. Hey, wat is dat? Hey, hoppatee! 1, 2, hoppatee! Dus we zijn nu eigenlijk, hebben eigenlijk ons hele toekomstbeeld eigenlijk om moeten gooien. Hey jongens, daar ben ik weer na Ijen 3-4 maanden niks meer te hebben geüpload. En jullie compleet te hebben genegeerd, jullie bestaan te hebben genegeerd. Maar ik ben er weer. Ik ben nu op de set van Toetes en Bella. Want we zijn seizoen 2 aan het filmen. Toetes en Bella. Toetes en Bella. Nou, dit is onze studiootje. Supergezel.nl. En in plaats van de roze achtergrond is het nu crèmekleurig. En ik zag al een paar reacties dat mensen zeiden van, ja, maar de roze achtergrond was zo leuk, was zo gezellig. Maar qua edit was het gewoon echt moeilijk te editen, omdat het zeg maar zo'n heftige, felle roze kleur was. Dus vandaar een wat rustigere kleur. En dan kunnen wij wat leuker gekleurde kleren aan. We filmen meestal gewoon dagen achter elkaar. Dus op één dag filmen wij 2 afleveringen. Gisteren hebben we er 2 gefilmd, vandaag 2 en dan volgende week de laatste 2. En dan hebben we weer 6 afleveringen voor jullie klaarstaan. Hebben jullie nog onderwerpen waar wij het over moeten hebben? Laat het even hieronder weten. En wat heb ik in de tussentijd gedaan? Ik heb best wel veel gedaan, man. Ik heb niet veel gefilmd. En morgen begint de Ramadan en ga ik voor het eerst als moslima mee vasten. Dus dat was ook de reden dat ik weer dacht van, weet je, ik ga het weer oppakken vloggen. Ik had eventjes gewoon even rust nodig om weer, je weet toch, om rust te vinden en niet alles te hoeven filmen. Dus ik hoop dat jullie dat begrijpen. Ja, ik ga nu weer naar huis met Fem. En ik zou zeggen, blijf lekker kijken. Oh ja, en ik heb voor het eerst een flip-over met het gedaan met mijn haar. Tussen weef. Ik was het even zat om dat pruik te plakken en zo. Dus ik dacht, weet je, gewoon lekker wakker worden met geweefd haar. En iedereen vraagt, waar is het haar vandaan? Ja, but I will gatekeep this one. Want binnenkort ga ik zelf haar verkopen. Goedemorgen, Iden. Nou, ik heb Iden al een langere tijd niet gefilmd. En ook zijn stapjes ook niet. Maar er is echt al veel veranderd. Want hij kan zelfstandig zitten. Hij kan zelf eten met zijn handjes. Hij eet brood. En gisteren besefte ik dus dat ik had groenten gemixt. En hij wil die papjes niet meer eten. Hij wil gewoon echt zelf pakken, zelf kauwen. Dus ik wou nu mango maken. Maar ik ga denk ik gewoon een stukje snijden, zodat hij het zelf kan eten. Nou, pasta en brood edelijk wel. Maar een stuk mango niet. Dus dit ga ik wel gewoon pureren. Dus de wangetjes en kindjes zijn helemaal rood. Omdat hij niet op zijn buik slaapt. En hij draait de hele tijd. Dus voor mij is hij daardoor geïrriteerd. Nou, het is overigens dat haar broodje pindakaas hoor. Ik had echt geen zin om het te snijden, dus ik breek het af. Ik merk wel als hij te veel vloeibare dingen drinkt en eet, dat hij alles weer uitkotst. Dus lekker een broodje. Hij eet ook zo agressief, die jongen. Hallo jongens, salam alaikum. Mijn eerste Ramadan is a Muslim girl. Oh mijn god, ik ging vanochtend alweer bijna de mist in, want ik was Iden zijn broodje aan het smeren. Want ik eet Iden zijn eten altijd op. En ik wou dus een hapje nemen. En toen dacht ik, wow, ik ging bijna alweer de mist in. Nou, ik ga nu naar Eiburg. Ik ga daar echt iets heel leuks doen. Maar als ik dit plaats, dan heb ik nog niet online gezet. Dus ik denk dinsdag. Maandag of dinsdag? Wanneer ga ik het nou doen? Is het maandag of dinsdag? Dinsdag. Dinsdag. Nee, maandag. Maandag toch? Ja. Maandag checken jullie mijn Insta en dan gaan jullie zien wat ik heb gedaan. So excited. So excited. En gisteren heb ik echt een lekkere butter chicken gemaakt. Iedereen was aan het smeken voor recept. Dus ik ga het sowieso deze week maken en dan ga ik dat recept online gooien. Oh ja jongens, helemaal vergeten te vertellen. Ik heb een nieuwe auto. Kijk hier, een Porsche Cayenne. Ik ben er echt blij mee. Het is ook echt gewoon lijp. Ik had nooit verwacht in mijn leven dat ik ooit in een Porsche zou rijden. Dus alhamdulillah voor alles.
zo trots op mezelf. Het is echt een dikke waggie. En als ik het kan, kan jij het ook. Blijven grinden. Geen excuses. En dat is het, ja. Ik ga nu naar werk. Ik ga even Noorden even lastigvallen om voor mij een video te maken voor TikTok. En dan ga ik weer lekker werken vandaag. En een hele goede middag voor iedereen die meedoet. Ramadan Mubarak. En yes. Ja, iemand die dit jaar voor het eerst helemaal mee gaat doen is, ja, tuurlijk jij, Vonneke. Ja, mijn eerste Ramadan als moslim. Ja, want je bent een paar maanden geleden, of hoe lang is het geleden nu? Volgens mij drie, vier maandjes geleden. Nee, vier maandjes geleden. Ja, ben je bekeerd. Ja. Ja, dat betekent dat je ook dit jaar voor het eerst helemaal mee gaat doen. Hoe gaat het tot nu toe? Want vandaag is dan je eerste dag. Hoe zit je erin? Ja, eigenlijk best wel goed. Het is misschien heel slecht, maar ik vergeet best wel vaak om te eten. Mm-hmm. En nu denk ik van ja, is een beetje precies hetzelfde. En vorige jaren ervoor was het wat moeilijker, omdat het natuurlijk wat warmer was. En het duurde langer voordat je mocht gaan eten. En ja, we mogen voor 2,5 uurtje... Kort voor 6 volgens mij ongeveer. Hè? Kort voor 7. Kort voor 7. Kort voor 7 ongeveer. Ja, dan mogen we al eten. Dus voor mij gaat het prima. Oké, weet je, er zijn veel mensen die bijvoorbeeld niet meedoen met de Ramadan. En die denken, ja, het is een maand alleen niet eten. Maar dat is het natuurlijk niet. Het is veel meer dan dat. Ja. Wat zijn jouw doelen deze maand? Waar zou je aan willen werken? Wat zou je willen leren? Ja, ik wil sowieso even gewoon alles resetten. Gewoon geen muziek meer luisteren. Ja, dat kan natuurlijk moeilijk als ik bij de radio werk. Ja. Maar gewoon in mijn vrije tijd, gewoon in de auto, luister ik naar podcasten. Of naar Sheet. Dat is dus alleen stem. En sowieso meer verdiepen in het geloof. Dus wat minder op social media. Minder op mijn telefoon. En gewoon meer boeken lezen. En gewoon dichter bij mezelf staan. Je mag natuurlijk ook niet schelden en zo. En wordt gewoon dat een dingetje dan voor jou? Ja, ja. Ja, ik let er wel echt op. Dus ik ben er deze Ramadan heel erg bewust mee bezig. Dus dat vind ik ook wel goed voor mezelf. Heb je nog een boodschap voor deze maand dat je mensen mee zou willen geven bijvoorbeeld? Ja, het is een hele mooie maand. Dus ik zou zeggen, geniet ervan. En het is meer dan alleen niet eten en niet drinken. Gebruik deze periode om gewoon dicht bij jezelf te gaan staan. En misschien als ik gewoon meer over geloof. En dat eigenlijk. Mooi gezegd, vond ik. Ik kan niet anders zeggen. Wij zijn natuurlijk ook heel erg benieuwd als je zit te luisteren. Wat zijn nou jouw doelen van deze Ramadan? Wat zou jij graag... Ja, hoe zou jij graag een betere versie van jezelf willen worden? Ik ben weer terug van werk. En Daf appte me. Ja, iedereen is non-stop aan het huilen. Oh, ik ben even van het tabloid. Wat een feest. Wat is dit dan? Ida, jongen. Voor jou is het gewoon één groot feest, hè? Hey! Dansie, dansie, dansie. Hoi. Oh, ja, veeg je vieze gezicht maar aan mama. Deze kleine drukke jongen. Kijk de schade. Hey, wat is dat? Hey, hoppatee! 1, 2, hoppatee! Mwah! Hey. Oh, lekker knal lachen bij. Nog een keer, wat zei je? Weet niet wat het is deze dagen, maar hij heeft zijn stem echt ontdekt. En hij schreeuwt. Hallo. Kom maar met je vieze romper. Met je vieze kotsromper. Oh, jongens, iedereen slaapt eindelijk. Ik ben echt een beetje gesloopt vandaag. Kijk hier, over een kot. Ik wou het even met jullie hebben. Tenminste, voor de moslims die kijken. Ik ben mij dus de laatste tijd een beetje gaan verdiepen in de riba. Dus in het betalen van rente. En ik wist dus helemaal niet tot een paar maanden geleden dat dat dus de grootste zonde is. Dus een huis kopen, et cetera. Dat dat gewoon niet mag. En hoe ik zeg maar mijn leven voor me zag, was wel echt... Een huis kopen. Alles lekker verbouwen en slopen en zo.
Maar ik heb me nu wel... Eerst dacht ik ook van ja, kan het nou echt zo erg zijn? Maar ja, toen ik ben gaan verdiepen erin, dacht ik wel echt van wow. Ja, we zijn toch wel tot de conclusie gekomen om toch maar gewoon te blijven huren. Alleen het huis waar we nu in zitten is gewoon zo duur en je krijgt er letterlijk niks voor. We hebben geen tuin, we hebben geen normale woonkamer. We hebben eigenlijk letterlijk een appartement. En als je zeg maar naar beneden loopt, één slaapkamer. Dus het is heel raar ingericht. Terwijl voor de prijs die we nu betalen, kunnen we makkelijk gewoon een huurwoning hebben met een tuin, bij wijze van spreken. Dus we zijn nu eigenlijk, hebben eigenlijk ons hele toekomstbeeld eigenlijk om moeten gooien. En gaan we nu gewoon kijken naar een goede huurwoning. En waar we dan eigenlijk tegen iemand kunnen zeggen die onderverhuurt van luister, wij gaan hier gewoon de rest van ons leven wonen. Dus we hadden ook al een hele huizenjacht. We zijn echt al langs heel veel huizen gegaan om te bezichtigen. Dus het is toch wel gek om nu, zeg maar, alles een beetje omver te gooien of zo. Maar voor mij is geloof wel belangrijker dan alles. Dus ik vind het ook niet moeilijk om die omschakeling te maken. Maar het is toch wel, als je al heel je leven lang een bepaald beeld hebt van hoe je je leven wilt gaan leiden. En dat nu zo abrupt moet om te gooien, is toch wel even een besefmomentje of zo. Maar goed, wat ik ook heel jammer vind is dat vandaag is dus de eerste, tweede dag van de Ramadan. En ik ben gisteren, dus heb ik dus mijn maandelijkse periode gekregen. En ik was al helemaal voorbereid op het tarawih gebed en het vasten. Ik weet niet wat er voor jou aan het doen is, maar stuur me nu een second snap. Echt waar. Dat vind ik dus echt de meest rennende persoon in mijn leven. Echt. En een andere vriendin stuurt mij een video van dat er kikkers in Almere rondlopen. Nee, ik ga vandaag niks meer doen. Ik ga wel wat doen. Ik ga mijn bestellingen inpakken. En dan ga ik... Zo. Je ziet echt dat ik moe ben. Ik ga mijn bestellingen inpakken. Dan ga ik lekker make-up weghalen. En dan zie ik jullie morgen weer. En dan maandag. Oh mijn god, ik heb zoveel zin in die post die ik maandag ga doen. Jullie moeten mijn Insta echt maandag in de gaten houden. It's gonna be lit. It's gonna be lit, hè. Ja, morgen iedereen. Wij kijken lekker naar Omar en Hanna. Ja, sorry. Ik zie er echt niet uit. En mijn huid is ook echt... Ik weet niet wat er is gebeurd. Ik heb net ieder zijn krulletjes gedaan.